Met de Christ schaffen we massaal een Christbeem aan, maar zo gauw als de feestdagen voorbij binnen, dan sjocht het lot van de gemiddelde Christbeem er net al te best uit. De meesten eindig je op het stwat. Schande, zei PvdA-raadslid Ömer Kaya. Hij had een natuurvriendelijke oplossing. Het voorstel houdt in dat er een gebied mag worden aangewezen waarop mensen hun kerstbomen na kerst mogen gaan planten. Het zou hartstikke mooi zijn als je een kerstboom hebt met kluit, die dan ergens op een plek kunt planten waar niks mee gedaan wordt binnen de gemeente. En dat je dan het jaar erop je kerstboom weer kunt ophalen. Dus eigenlijk een soort van kerstboomasiel. Het idee van een Christbeemenasiel is net nee. In Leiden is al zo'n asiel. Het klinkt als een prima oplossing. Je hoeft net alle jaren een nieuwe beem te keepjen en het is goed voor het milieu. Maar een Christbeemverkeerper dat wij mee praten, twijfelt aan het plan. De meeste bemen zoen het net hoe leven, zo meldt de expert. Ja, dat is inderdaad de vraag die ik aan het college heb gesteld. Is dit haalbaar? Zien zij hier mogelijkheden in? En ik denk inderdaad dat het goed haalbaar is. In Leiden hebben ze er dus hele positieve ervaringen mee. En ik denk ook dat het heel erg goed zou zijn als wij dat ook binnen Zuidwest-Friesland proberen. Vraag bloot wel of er mensen binnen die het sassunig met een Christbeem omgaan willen. Ik heb al mensen gevraagd wat zij ervan zouden vinden op het moment als zo'n kerstboomasiel er zou komen. Of zij er gebruik van zouden maken. En zeiden allemaal eigenlijk in koor, ja dat gaan we doen. Lijkt me fantastisch en dat is voor mij een reden om juist dit jaar een kerstboom met kluit te halen.